400.000 Nederlanders denken wel eens aan zelfmoord. Gewone Nederlanders, zoals jij en ik. Elke dag doen 250 mensen een poging om zichzelf te doden. Gewone Nederlanders, zoals jij en ik. En elke dag gaan er 5 mensen dood door zelfmoord. Gewone Nederlanders, zoals jij en ik. 113 online, goedemiddag met Geertje. Bij 113 vinden we dat niet acceptabel. En willen we dat het aantal zelfmoorden teruggaat naar nul. Wij streven naar een land waar niemand eenzaam of radeloos sterft door zelfmoord. En daar hoort eigenlijk maar 1 getal bij, nul. Welk ander getal zou je daarvoor moeten noemen? Het eerste wat we doen om mensen te helpen is contact met ze maken en gedachten aan zelfmoord bespreken. Via 113.nl kan iedereen hulp krijgen door te chatten. 24 uur per dag, 7 dagen per week, gratis en anoniem. Ik zit te chatten met een vrouw van 38 die zelfmoordgedachten heeft, maar weet eigenlijk helemaal niet wat doorzetten en bij ons komt om te kijken wat haar mogelijkheden zijn en om haar van die gedachten af te helpen. Ik zit in een chat met een vrouw die eigenlijk op het punt staat om zelfmoord te gaan plegen. Je probeert eigenlijk eerst de veiligheid te organiseren van iemand. Heb je op dit moment middelen liggen, weet je, waarmee je jezelf zou kunnen ombrengen? En dan probeer je te vragen, of dan probeer je eigenlijk iemand zover te krijgen dat hij die middelen opzij legt. Wij merken vaak dat mensen niet echt dood willen, maar dat ze gewoon weg willen uit wat er op dat moment allemaal niet goed gaat. En dat ze gewoon eigenlijk niet meer geloven dat het beter kan worden. Ze willen wel dat het beter wordt, want ze weten ook dat dood betekent dat er ook de kans dat het ooit nog beter wordt weg is. Maar toch is het vaak zo zwart dat ze dat niet meer zien. Fijn dat jullie bereikbaar zijn, want ik heb eigenlijk hulp nodig. Via 0900 0113 kan je ook hulp per telefoon krijgen. Mijn man heeft gisteren gezegd dat hij weggaat. En hoeft het voor mij niet meer. Dus je had het ook helemaal niet verwacht. Het kwam onverwachts voor jou. Als je belt of chat met 113, heb je eerst te maken met een getrainde vrijwilliger. Als het echt acuut levensbedreigend is, zijn er professionele hulpverleners, meestal psychologen, beschikbaar. Dan kunnen zij doorschakelen naar een van de psychologen. Dat kunnen ze direct doen, maar ze kunnen ook naar kantoor bellen om te overleggen en de situatie voor te leggen. En kunnen ze vragen om tips, hoe ze het gesprek toch nog kunnen voeren. En als de vrijwilliger of de psycholoog denkt, nou, dit is een situatie waar iemand met wat meer ervaring en kennis beter uit de voeten kan, dan kan hij in één keer worden doorgezet. Op de website van 113 vind je verder een zelfhulpcursus, zelftesten, verhalen van suïcidale mensen die hulp hebben gezocht bij 113 en nog veel meer informatie. 113 is er niet alleen voor mensen die zelfmoordgedachten hebben. Ook mensen die zich zorgen maken over iemand anders kunnen bij ons terecht. Hun hulpvraag is eigenlijk verrassend hetzelfde. Hoe moet ik omgaan met? En dus je gaat ook zien dat de gesprekken verrassend hetzelfde zijn. Maar je komt ze wel veel tegen, ja. Misschien minder vaak dan ik zou willen. Elke dag helpen we zo honderden mensen. En uit de reacties weten we hoe belangrijk het contact met 113 was. Mensen hebben weer hoop, praten erover en zoeken hulp.